Hey, hallo, ukulele spelend Nederland. Even een korte 5 december video over mij. De meeste mensen die mijn video's kennen weten dat ik op bepaalde data vaak muziekvideo's post. En dat is dan meestal naar aanleiding van een geboortedag of een sterfdag van een bepaalde klassieke componist. Of van iemand uit een band, een gitarist of een zanger. Als ik dan iets speel van zo iemand, dan vind ik dat leuk om dat te posten op zo'n datum. En 5 december is natuurlijk ook een dag waar je niet omheen kan. Al is het alleen maar omdat er al zoveel liedjes beschikbaar zijn. Ik doe zelf niet heel veel meer op 5 december. Ik heb 2 volwassen zoons en die zijn ook niet meer zo geïnteresseerd. Maar ik heb natuurlijk wel op de muziekscholen waar ik lesgeef veel kinderen op les. En ik vind het altijd wel hartstikke leuk om die liedjes met hun te spelen. Wat ik merk, en ik weet niet of dat herkenbaar is voor sommigen van jullie, is dat die liedjes niet meer zo populair zijn bij kinderen. Ik deel ze wel uit. En dan komen ze de week erop, komen ze terug, hebben ze er eigenlijk nauwelijks naar gekeken. En nou is natuurlijk decembermaand ook wel heel druk voor heel veel kinderen. Maar ze geven altijd wel aan van ja, weet je, geef maar wat anders, want ik vind dit gewoon echt heel saai of heel ouderwets. Vinden ze niet zo leuk. En ik ben dan echt een beetje verbaasd. Ik denk van hoe kan het nou? Leeft het gewoon allemaal niet meer? Ja, en dan ga ik erover praten, probeer ik het weer een beetje te enthousiasmeren. Ik had gisteren een jongetje op les en dan begin ik maar over... Over de reis naar Nederland. Ik denk, nou, gaan we het daar maar eens over hebben. Want het is natuurlijk ook niet niks. Ik bedoel, het is niet zo dat hij nou in een vliegtuig stapt. Hè, en op Schiphol aankomt 2 uur later. En een hotelletje boekt. En van daaruit een beetje zo Nederland rondreist. Zo werkt het niet. Het is natuurlijk een hartstikke lange reis. Het is een zware reis. Hij komt ook als het slecht weer is. Hij zit altijd met ja, veel mensen in een niet hele grote ruimte. Nou, mijn irritatiegrens zou al heel snel bereikt zijn. Maar aan die liedjes merk je dat helemaal niet. Het is altijd vrolijk, altijd gezellig. En als ze dan aankomen in Nederland, dan moeten ze ook nog de hele tijd samenwerken met elkaar. Hè, ook vaak, ja, 's nachts. Nou, dat is ook niet makkelijk. En dan moeten ze ook nog weer terug. Dus dat is best wel een hele toestand. En dan kijken ze je aan van, ja, en? Nou ja, en dan pak ik maar dit boek. Dit vind ik dan een ontzettend leuk boekje, wat ik dan even altijd meegeef aan ze. Mogen ze dan een beetje lenen. Hier staan heel veel brieven in. Hij heeft natuurlijk heel veel brieven geschreven en dat is heel erg leuk. Er is iemand geweest, dit boekje heb ik al, even kijken, sinds 1989 staat erin. Maar er is iemand geweest en die heeft dit verzameld. Die heeft alle brieven verzameld, of alle bijzondere brieven verzameld, laat ik het zo zeggen. Maar wel hele oude, maar dan ook echt hele oude brieven. En dat is ontzettend leuk om te lezen, dat kan ik je echt aanraden. Want je krijgt een heel leuk beeld van ja, wat mensen aan hem vragen, wat ze willen hebben. En hij geeft daar soms hele leuke antwoorden op. Soms ook niet zulke leuke antwoorden. Maar je krijgt ook een heel leuk, of een heel goed beeld eigenlijk van de, ja, van het dagelijks leven eigenlijk. Wat hij doet als hij niet werkt, of hoe hij werkt. En nou, dat is super interessant. En heel leuk. Er zijn ook gedichtjes in, geloof ik, hier en daar wel. Nou, dat mogen ze dan meenemen. En dat krijg ik dan ook terug na een week. Ja, niet bekeken, niet gelezen. En dan, ja, is ook allemaal ouderwets, ook niet meer van deze tijd. En nou, dan denk ik, nou, dan probeer ik nog een videootje. Misschien dat ik dan nog een beetje wat mensen enthousiast mee kan krijgen. Dus ik zou zeggen, ja, pak je ukulele erbij. Dan gaan we zo een liedje spelen. Ik zeg nog niet welk liedje het is. De begeleiding die verschijnt zometeen op je scherm. Het is een vrij simpele begeleiding. Je linkerhand heb je helemaal niet nodig. Je kunt spelen op de eerste en derde snaar tegelijk. En dat wordt afgewisseld met de tweede en de vierde snaar tegelijk. Nou, als je dat speelt, dan speel ik het liedje. Veel liedjes gaan over de nacht natuurlijk. Hè, want dat is het moment waarop het meeste werk natuurlijk gebeurt. En dit liedje ook. Nou, heel veel plezier. Speel lekker mee. En dan wens ik je nog een hele fijne pakjesavond. Eén, twee, drie, vier.